We zijn allemaal geboren om te stralen, zoals kinderen dat doen. We zijn allemaal bedoeld om het licht van God dat in ons is, ten volle uit te stralen. En het licht is niet alleen maar aanwezig in sommigen van ons, maar in iedereen. Deze woorden van Marianne Williamson zijn wereldberoemd geworden. En ze sluiten naadloos aan op deze adventstijd, de tijd waarin we toeleven naar kerst. En waar leven we naartoe? Naar het feest dat is ontstaan rondom de geboorte van Jezus, een mens die goddelijk licht in de wereld bracht. En zoals Marianne Williamson zei, we zijn allemaal mensen en we hebben allemaal dat goddelijke licht in ons, waarvan we kunnen stralen en een licht kunnen zijn daar waar duisternis is. We leven nu al ruim een half jaar in coronatijd. Veel mensen hebben hun eenzaamheid zien groeien, hebben verschillende lichtpuntjes uit hun bestaan zien verminderen. En aan die situatie van corona kunnen we op dit moment nog steeds niet zo heel veel veranderen. Maar wat we wel kunnen doen, is licht verspreiden, uitstralen in de duisternis. En dat kunnen we voor elkaar doen, door bijvoorbeeld een vriendelijke blik boven ons mondkapje, door wat warmte, humor, nabijheid, wat speelsheid. En wat daarbij wel mooi is om te bedenken, is als je van jouw eigen licht deelt, wordt het niet minder, maar juist meer. En het kerstverhaal kan ons extra inspireren om vanuit ons eigen licht te delen. Een kindje geboren in een stal, op de meest onwaarschijnlijke, donkere, achteraf plek die je kunt bedenken, symboliseert dat een lichtje op zo'n plek geboren kan worden en kan uitgroeien tot ongekende proporties. De boodschap van Jezus licht is 2000 jaar na dato nog altijd van grote invloed over heel de wereld. We zijn allemaal geboren om te stralen vanuit dat licht. Of missen we het zingen, hè? En daarom zijn we hartstikke blij dat deze twee jongens ons helpen met een kerstkoor waar jij aan mee kunt doen. Kijk op www.remonstranten.nl/kerst. Doe mee, het is hartstikke simpel en hartstikke leuk. Happy New Year. Let's hope it's a good one. Without any fear.